De gemeente gaat de situatie op de Jozef Israëllaan niet aanpassen. Eerder lieten de bewoners van het nabijgelegen Dirigentplein aan Studio 040 weten zich zorgen te maken. Zij maken zich zorgen over een paal die op het fietspad staat om de auto's te blokkeren. Maar dat betekent volgens de buurtbewoners ook dat de hulptroepen er niet door kunnen en om moeten rijden. De situatie is dat wij opgescheept zitten met een paal die hier staat en die ons aardig in de weg rijdt, zowel particulier vanwege bereikbaarheid, maar vooral voor onze eigen veiligheid. Want brandweer, politie, ziekenwagen, die hebben altijd moeite om hier te komen. Vaak moeten ze de weg gewezen worden en in geval van calamiteiten, ja, dan vragen wij ons eigen af, is het nog wel veilig? De gemeente laat nu in een schriftelijke reactie weten. In 2017 is er na een uitgebreid proces een verkeersbesluit genomen over de afsluiting in de Jozef Israëllaan. Daarbij zijn ook bewoners, belanghebbenden en hulpdiensten betrokken. Er is geen aanleiding om het besluit uit 2017 te herzien. In het besluit staat dat het Dirigentplein is aangelegd als een autovrij woon- en winkelplein. Een straat met gemotoriseerd verkeer zou deze autoluwte in de weg zitten. Dus als het aan de gemeente ligt, blijft dit paaltje voorlopig nog gewoon staan.